Van Rotterdam vertrokken met de Edammer oude schuit, met kakkerlakken in de midscheeps. Met dit kunstwerk, een levensgroot model van de Delftse Poort, wil het kunstenaarscollectief Kunst en Vaarwerk de Maastad weer een stuk van haar geschiedenis teruggeven. De Delftse Poort, dat was een project waar ik zo'n 2,5 jaar geleden mee ben gestart. En de bedoeling van een nieuwe Delftse Poort, we hebben er dus zo'n 3 gehad. Hè. Er al vanaf 1373 was er sprake van de eerste Delftse Poort. En toen kreeg ik dus de dachte van het zou wel aardig zijn om het als helemaal open te maken. En die laatste Delftse Poort na te tekenen, maar dan in stalen bind. En dat is eigenlijk het uitgangspunt geweest om het helemaal luchtig te maken en te vergeestelijken. Wel op een substantiële manier, maar... In de drukte van de stad, midden op het Hofplein, de plaats waar de Delftse Poort tot 1940 heeft gestaan, zal de nieuwe poort heden en verleden van Rotterdam met elkaar verbinden. Rotterdam heeft aan zijn bijzondere geografische positie, aan de mond van Europa's drukste scheepvaartweg, veel te danken. De haven kon hierdoor uitgroeien tot een brandpunt van internationale handel. Met meer dan 570.000 inwoners is de stad bovendien de grootste agglomeratie van Nederland. Om ook de zaken op wijk- en bestuursniveau goed tot hun recht te laten komen, zijn 9 deelgemeentes ingesteld die voor delen van de stad zelfstandig besluiten kunnen nemen. En wat er in hun stad leeft, horen de Rotterdammers via... 93.4 Radio Rijnmond. Rotterdam is een stad die constant verandert. Het bouwen lijkt hier nooit op te houden. Dagelijks verrijzen er nieuwe huizen, kantoren, wegen en stadsdelen. Rotterdam is de grootste haven van de wereld met een totale oppervlakte van iets meer dan 10.000 hectare. Er lopen nu ruim 30.000 schepen per jaar binnen. Ze zorgen voor de aanvoer van bijna 300 miljoen ton aan goederen, waarvan 90 miljoen ton ruwe olie, 60 miljoen ton stukgoed en 20 miljoen ton graan. De meeste van de 270.000 arbeidsplaatsen in de Maastad zijn in de haven en de daarbij behorende industrie te vinden. De haven kon zo groot worden dankzij uitstekende verbindingen met de zee en dankzij een uitgestrekt achterland met een hoge graad van welvaart. In dit gebied liggen de belangrijkste centra van industrieel Europa. Maar in de middeleeuwen was Dordrecht de belangrijkste havenplaats. Alle aangevoerde goederen moesten in die stad worden overgeladen, tot de Sint-Elisabethsvloed in 1421 al het directe achterland wegspoelde. Na die stormramp was Dordrecht moeilijk bereikbaar geworden. Rotterdam werd dé plaats voor havenactiviteiten en industrie. Ja, industrie, dat is natuurlijk een modern begrip. Er was, en dat was zeker uit het oogpunt van het milieu, het heette in de volksmond de stinkerij. Er was gevestigd in de 17e eeuw een traankokerij, of ik moet zeggen verschillende traankokerijen. Traan was het middel waar vet werd gemaakt voor kaarsen, voor lampenolie. Traan kwam van walvissen, dus vanuit Rotterdam vertrok ook regelmatig walvisboten naar Groenland. En ze namen het spek van de walvissen mee en dat werd gekookt tot traan. En met dat vet konden dan die andere producten gemaakt worden. Er waren natuurlijk andere vervuilende industrieën. Loodwit, het loodwit was voor de verf van belang. Maar dat gebeurde toch op de Noordoever. Weliswaar ook buiten de muren van de stad. En dat is zeker een vervuilende industrie waar we vandaag de dag nog steeds mee te maken hebben met de resten in de grond. Een eerste brug kwam hier pas in 1877. De bruggen zijn in Rotterdam altijd ervaren als een geweldige belemmering voor de scheepvaart. Een vaste oeververbinding,
zelfs als die open kon, want dat moest natuurlijk voor de grote schepen wel, dan was dat nog een enorme belemmering. En men heeft vanuit Rotterdam, vanuit de scheepvaartkringen en vanuit het bestuur van de stad altijd zeer geprotesteerd tegen vaste oeververbindingen. Aanvankelijk waren dat draaibruggen en in deze eeuw zijn die vervangen door deels door een hefbrug die we daar bovenuit zien steken daar. En door een basculebrug. En die twee zijn er nog. Maar daar komen weer grote veranderingen doordat het hele spoorweg, de spoorweglijn in de grond, ver onder de Maas, de oevers met elkaar gaat verbinden. In de 17e eeuw beleefde Rotterdam een expansieve periode van groei en welvaart. Maar de trek naar de stad begon al eerder. De toeloop van de buitenlanders naar Rotterdam, de eerste toeloop die echt opvalt in de stad is het gevolg van de val van Antwerpen in 1585. We zitten dan in de 80-jarige oorlog. Dat is de eerste golf, zou je kunnen zeggen. Misschien in aantal niet zo groot, maar voor de stad buitengewoon belangrijk. Dat heeft zeker in wetenschappelijk opzicht heel veel goeds betekend voor de stad. Daardoor kwamen er schrijvers, geleerden en uitgevers van boeken. Had Rotterdam op het eind van de 17e, begin van de 18e eeuw een belangrijke positie als Europese boekhandelaarsstad. Schrijvers trekken nog altijd naar Rotterdam. Soms om die enerverende sfeer van de grote stad, maar ook wel om de dorpse rust die je soms nog vindt. Zoals in Delfshaven, de geboorteplaats van zeeheld Piet Hein. In de Gouden Eeuw ontwikkelde Rotterdam zich tot stad van allure. Zo liet het bestuur van het Hoogheemraadschap in 1662 dit stadspaleis bouwen, bestemd voor ontvangsten en vergaderingen. Nu is het Schielandhuis een museum en een van de weinige historische gebouwen van Rotterdam. Er is veel te zien over de geschiedenis van de stad. Op deze kaart is de Waterstad goed te zien. Die werd aan het begin van de 17e eeuw aangelegd tussen de Oude Stad en de Maas. Dit uitbreidingsplan bood woon- en werkruimte voor de rijke kooplieden. Stoomboten zouden de ontwikkeling van Rotterdam in een stroomversnelling brengen. De Maas was verzand en voor zeeschepen moeilijk bevaarbaar. In 1827 ging het kanaal door Voorne open. Al snel was het te klein. De echte oplossing kwam 50 jaar later. Pieter Calland ontwierp de nieuwe waterweg en daardoor kreeg Rotterdam weer een directe verbinding met de zee. Uit Amerika werden kolen, erts en goedkoop graan aangevoerd. De boeren in Europa konden de concurrentie met dit goedkope Amerikaanse graan niet aan en trokken weg. De in 1873 opgerichte Holland-Amerika-lijn verscheepte duizenden landverhuizers uit heel Europa naar de Nieuwe Wereld. Door al die activiteit bloeide Rotterdam weer op. De stad barstte door zijn expansieve groei bijna uit zijn voegen. Om alle nieuwe stedelingen te huisvesten en de vervuiling van de grachten tegen te gaan, ontwierp de stadsarchitect W.N. Rozen een nieuwe uitleg met ruime, parkachtige singels. Maar niet iedereen kon hier wonen. Het merendeel van de mensen was arm. En zij kwamen terecht in de smalle stegen van het centrum en in de wijken die in het noorden en westen uit de grond werden gestampt. Een rijke Rotterdamse bankier was begaan met het lot van de arme mensen die naar de stad trokken. Hij nam in 1916 het initiatief voor de bouw van het tuindorp Vreewijk. Hier zouden de arbeiders die van het Brabantse en Zeeuwse platteland naar de stad waren getrokken om werk te vinden in de haven, zich echt thuis voelen. De dorpen aan de noordrand van de stad, Kralingen en Hilligersberg, groeiden uit tot wijken met villa's met klinkende namen. Deze huizen werden gebouwd voor de mensen die het in die tijd in de haven voor het zeggen hadden. Van de erbarmelijke werkomstandigheden van hun arbeiders trokken ze zich maar weinig aan. Armoede, kinderarbeid, gevaarlijk en slecht betaald werk behoorden tot een aparte wereld. De werkgevers vormden een nieuwe Rotterdamse elite, die van de havenbaronnen. Ja, daar ben ik ook nog uit voortgekomen. En je had vroeger natuurlijk een eigenlijk ander familiebedrijf. En ik kom uit het stuwedoorsvak. En een stuwedoor was niets anders dan een aannemer van schepen. Die voer met een roeibootje de rivier op. Als die wist van het rapporteerbureau dat er een schip binnenkwam, dan enterde die als het ware de boot. En klom naar boven, ging naar de kapitein toe en zei: mag ik je schip lossen?
En dan had hij een mannetje of 20, 30, 50, maar 100 al naar gelang de grootte van zo'n ondernemingtje was. En ging die boot lossen. Die kerels werden dan ook eigenlijk per dag of per karwei aangenomen. En als het karwei klaar was, dan was het jongens weer naar huis. En er werd goed verdiend als je werkte. Maar je werd van de ene minuut op de andere minuut eigenlijk weer zonder werk gezet. En daar is natuurlijk gigantisch veel te goede veranderd. Als u rekent, eind vorige eeuw was er nog geen enkele havenwet. En de veiligheidswet, die is pas, ik geloof, in 89 of in 87 aangenomen. Toen er ook geen kinderarbeid meer mocht zijn. In die oude tijd gingen kinderen mee aan boord. In 89 begon dat te veranderen, 1889. Want we hebben de eerste grote havenstaking gehad. En daaruit is eigenlijk de vakbeweging zo ontstaan zoals we die tegenwoordig kennen. Ook na de eeuwwisseling bleef de sociale onrust in de haven bestaan. Tot in 1912 de eerste haven-cao werd afgesloten. Voor de oorlog bruiste het hart van Rotterdam. Het was een wereldstad in het klein. In de haven meerden schepen af uit de meest uiteenlopende landen. De zeelui passagierden er met plezier in de smalle straten. Mensen uit het hele land kwamen naar de stad om in de haven te werken. Iedereen was welkom. De vele cafés, cabarets, dansings en bioscopen zorgden voor het vertier van de Rotterdammers en de vreemdelingen. Langzamerhand kregen de mensen wat meer welvaart en meer vrije tijd. Ze gebruikten die graag om erop uit te trekken. Naar het Kralingse Bos bijvoorbeeld, aangelegd in de jaren 20. Of naar badplaatsen als Hoek van Holland of Scheveningen. Ook boottochtjes naar Dordrecht of Gorinchem waren populair. In de middag van 14 mei 1940 stond de tijd stil. Binnen 15 minuten hadden 1400 bommen de binnenstad van Rotterdam in één grote vuurzee veranderd. Tot tientallen kilometers in de omtrek was die nacht een angstaanjagende vuurgloed zichtbaar. De Nederlandse regering kon niet anders dan capituleren. Als het dag wordt, heerst verslagenheid. Rotterdam telde ruim 900 doden. Verdwenen waren 25.000 woningen. 75.000 mensen verloren hun huis en inboedel. Winkels, fabrieken, cafés en hotels, scholen, ziekenhuizen en schouwburgen lagen in puin. Het centrum was praktisch van de kaart geveegd. Rotterdam was een stad zonder hart geworden. Rotterdam werkt voort aan zijn toekomst. Met de Marshallhulp van de Amerikanen kwam de wederopbouw snel op gang. Eerst waren de havens aan de beurt. In 1957 was het eerste grote havengebied, de Botlek, klaar. Het centrum kreeg bij de herbouw een heel nieuw gezicht. De Lijnbaan was destijds het modernste winkelcentrum van de wereld. En in de loop van de jaren 50 en 60 kreeg de stad zonder hart een nieuw en efficiënt karakter. Rotterdam brak radicaal met het verleden en koos voor een nieuwe, moderne opzet van de stad. De haven groeide uit tot de grootste ter wereld. En de stad bouwt nog elke dag verder.
Wat er uit het verleden resteert, krijgt daarin een eigen plaats, zoals het voormalige DWL-gebied. We zitten hier in het centrum gebeuren van het drinkwaterleidinggebied. Dat is een nieuwe wijk die opgetrokken is tussen de oude gebouwen van het drinkwaterleidingbedrijf. Het drinkwaterleidingbedrijf is weggetrokken, dus bij de oude watertoren, de oude filterbakken. En daar is sociaal-cultureel werk, daar is een grote zaal die verhuurd wordt voor bruiloften en partijen. Daar is een gymnastiekzaal voor de scholen, maar ook voor activiteiten. En daar zijn de winkels en dat is speciaal voor het DWL-gebied. Rotterdam is een samengesteld bestuur, dat wil zeggen het stadsbestuur, dat zit op de Koolsingel in het stadhuis. En de besturen van de 9 deelgemeenten, er zijn in Rotterdam 9 deelgemeenten op dit moment. En die hebben ieder een eigen bestuur, gekozen vanuit hun deelgemeenteraad. Het voordeel is dat de lijnen korter zijn, dat het bestuur dichter bij de mensen staat. En dat wil ik best toelichten. Wil je iets voor elkaar krijgen, heb je een klacht of wil je een bouwvergunning hebben of wil je iets vragen, dan is een naar de Koolsingel gaan, naar het stadhuis, dat is altijd nog best ingewikkeld. En wij denken dat de deelgemeentebesturen en de deelgemeentesecretarieën het voordeel hebben dat je daar gewoon naar binnen kunt stappen. En de wachttijden zijn natuurlijk veel korter. Als je een vergunning wilt hebben, gaat dat heel snel. Voor Rotterdam is de toekomst al lang begonnen. Op de lege plekken in het centrum verschijnen futuristische flatgebouwen. De oude havenbuurt heeft een nieuw gezicht en de metro zorgt voor snelle verbindingen tussen de verschillende stadsdelen. Straks hoort daar ook het plan Noordrand bij, waar 9000 nieuwe woningen en 3600 hectare industriegebied deel van uitmaken. In Rotterdam is weinig cultuur te vinden. Dat is een van de vooroordelen van mensen die de stad slecht kennen. Hoe je hier ook binnenkomt, met de trein of met de auto, steeds kom je zomaar kunst tegen. Ja, dat het zo opvallend is, dat komt eigenlijk voornamelijk, denk ik, omdat wij een soort kunst maken wat zich langs de autowegen afspeelt. Iedereen komt daar op een hele makkelijke manier mee in contact, hè, zonder dat, dat je nou direct naar een museum gaat. Je bent niet op weg om een kunstwerk te gaan zien, maar je komt het tegen onderweg. In één keer zie je het en dan rij je door en dan ben je of verbaasd als je het voor het eerst ziet of, ja, of je rijdt er nog een keer terug naartoe. Ja, ik ben in 1946 in Rotterdam geboren, dus ik heb eigenlijk ook in de periode dat ik dat niet bewust heb meegemaakt, heb ik wel een hele stad om me heen zien bouwen. En ja, als je zo al die dingen maar ziet gebeuren, iedereen heeft daar ook een reactie op. Mensen zeggen, dit is lelijk, dat is mooi. En iedereen heeft wel een mening over alle soort zaken. Dus ik denk dat ik daardoor gevormd ben. Dus dat is toch wel onverbrekelijk met zo'n soort stad in opbouw. De stad begint steeds meer zijn eigen sfeer en ontmoetingspunten te krijgen, zoals de Unie. Een reconstructie van het café dat architect J.E.P. Oud in 1925 ontwierp volgens de opvattingen van de stijl. Of zoals Grand Café Dudok, in de jaren 20 ontworpen door Willem Marinus Dudok. Daarbij komt dat Rotterdam ook een studentenstad is, dankzij de ondernemende Erasmus Universiteit, waar zo'n 19.000 studenten college lopen. Het gezicht van Rotterdam verandert met de dag. En het lijkt wel of de Rotterdammers mee veranderen. Je zou je bijna afvragen, zijn er nog wel echte Rotterdammers? Oh jee, tuurlijk. Ik ben een echte Rotterdammer. En ik bedoel, ik zie er daar nog een op straat, zie ik er ook nog wel aan te lopen. Tuurlijk zijn die er. Maar die binnen in zo'n stad deelt dat zich ook weer op in dat is een Krooswijker en dat is ja, dat heb je ook weer. Heb je natuurlijk in alle steden. En zeker steden die waar een rivier doorheen stroomt, heb je dat altijd. Dat aan de andere kant, dat telt dan niet mee. Dat heb je in Amsterdam met Amsterdam Noord of zoiets. Hè. Dat is ook. Dat heb je hier dus met Zuid altijd gehad. Op Zuid wonen de boeren.
werd hier dan gezegd. En dat was al in de, mijn vader die zei, weet je wel, dat was al in de tijd van mijn vader. En ja, als je op site komt, het is ook een totaal andere wereld. Met een andere, hele andere sfeer. En die mensen op Zuid hebben het ook van, nou, we gaan naar de stad. Dat bedoelen ze hiermee. Maar binnenkort zal Rotterdam-Zuid er helemaal bij horen. Een 600 meter lange brug in het verlengde van de Koolsingel gaat het bestaande centrum verbinden met een splinternieuw stadshart, de Kop van Zuid. Beide stadsdelen worden dan één organisch geheel. Dat stukje daar bij de Maas, zo met het gezicht op die stad vanaf de Maasboulevard, dat is in korte tijd het meest gefotografeerde en gefilmde plekje van Nederland geworden, geloof ik. Want het lijkt er toch op dat eindelijk na de voor Nederland gebruikelijke 50 jaar de rest van het land toch heeft ontdekt dat Rotterdam het bombardement heeft overleefd. Ja, dat is duidelijk. Dat is duidelijk. En dat is ook zo. Tegenwoordigheid van geest en realisme in het kwadraat vieren een onverstoorbaar feest in een opgebroken straat. Hoog en spijkerhard hemel met een blikkerende zon of zwart en laag in wilde wemel langs skeletten van beton. Doorheen geloken luxaflexen, torenhoog de wooncomplexen, stapelen den einde dicht. Worst historisch vergezicht, Rotterdam gehakt uit marmer, kantelend in het tegenlicht.